belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers. Minister van Gezondheid, Natuur en Milieu, Dorothy Peters-Janga, heeft gisteren aangegeven dat een rapport van de Nederlandse Zorgautoriteit over het CMC op Curaçao niet gebruikt kan worden om te bepalen wat er moet worden gedaan met de financiële problemen binnen het ziekenhuis. Het rapport is eerder naar het ziekenhuis en naar Nederland gestuurd. Daarna werd bekend dat sommige delen niet onder ogen mochten komen van het ministerie van Gezondheid op Curaçao. Zo legde Peters-Janga uit. Dat betekent dat het rapport gemanipuleerd is en niet kan worden gebruikt. Maria Helena Severina Rojas is vanaf vandaag geen directeur van Chata meer. 2 jaar lang was zij het gezicht van de toerismeorganisatie, maar gisteren werd door middel van een persbericht bekendgemaakt dat Chata een andere koers gaat varen en dat in onderling overleg is besloten dat Severina Rojas daar niet in past. Chata wil agressiever de markt op om Curaçao te promoten als toeristisch eiland. Chata bedankt Severina Rojas voor haar werk voor de organisatie in de afgelopen periode. De Curaçaose overheid onderhandelt sinds enige tijd met Caribbean Petroleum Refinery, CPR, van Louis Giesti als nieuwe operator van de raffinaderij. Carlos Monk namens de Fundación Justicia Pa Unitur vindt dat geen goede zaak en heeft een aangifte gedaan tegen Giesti bij de Landsrecherche. Volgens Carlos Monk, oud-minister van Curaçao, heeft Giesti zich in het verleden verrijkt met criminele activiteiten en zou hij dus nooit aan het hoofd mogen staan van een organisatie die de raffinaderij leidt. Gisteren vond de behandeling plaats van een moord die plaatsvond op 12 oktober vorig jaar in Terra. Daarbij werd Ramon Melendez doodgeschoten. Het Openbaar Ministerie is ervan overtuigd dat F. Harts, die nu terecht staat, de dader is. Tijdens de behandeling van de zaak werd bekend dat Harts op verschillende manieren tegenstrijdige verklaringen heeft afgelegd om op die manier onder de zaak uit te komen. Ook zou hij een app naar de slachtoffer hebben gestuurd om op die manier de indruk te wekken dat hij niet op de plek was waar uiteindelijk de moord is gepleegd. Na Colectra, nós toma tempo para servir ora com mais de comunibo. Llama no centro de cliente na telefone 0800-035 de Jaluna para Viernes voor die setor de mente te cu setor de noche para turno serviço nang of patrão cita. Se você traz cita para sabra, também por hora. Por escolher para trabalhar riba aqualectra.com e aproveitar mesora, põe o documento na cerca para visita cerca nós vai mais fácil. Sim, Aqualectra su centro de cliente wordt klaar para servir na momento que você comini abo. Op 25 juli werd tijdens een achtervolging op zee een boot aangehouden waarop meer dan 1600 kilo drugs werd vervoerd. Tijdens de achtervolging is er geschoten door een lid van de Amerikaanse kustwacht. Door de schoten is een van de smokkelaars om het leven gekomen. Tegen de man was een onderzoek gestart, maar gisteren is bekend dat dat onderzoek is gestaakt. De man zal daarom niet vervolgd worden voor de schietpartij. Iedereen die de afgelopen dagen op de wegen van Curaçao heeft gereden, zal het zijn opgevallen dat de politiecontroles zijn geïntensiveerd. Er is heel veel gecontroleerd en vaak in grote groepen door de politie. In totaal zijn er de afgelopen periode ook veel processen verbaal uitgereikt. Opvallend is dat veel mensen een proces verbaal hebben gekregen vanwege het rijden door rood licht. Koning Willem-Alexander en koningin Maxima brengen eind januari en begin februari een bezoek aan het Caribisch deel van het Koninkrijk. Prinses Amalia zal meereizen en kennismaken met de landen Aruba, Curaçao en Sint Maarten en met de eilanden die Caribisch Nederland vormen, Bonaire, Sint-Eustatius en Saba. Het Koninklijk Gezelschap wordt begeleid door staatssecretaris Van Huffelen van Koninkrijksrelaties. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers.